Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Terwijl Jezus in die tijd aan het spreken was tot het volk, verhief een vrouw uit de menigte haar stem en riep hen toe: Gelukkig de schoot die u gedragen heeft en de borsten die u hebben gevoed. Maar hij sprak: Veeleer gelukkig die naar het woord van God luisteren en het onderhouden. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, vandaag vieren wij een heel bijzonder feest. Wij vieren vandaag Maria, die ten hemel is opgenomen. Een feest die, het is een hele mooie mariale feest. Maar wij vieren deze feest niet alleen maar om Maria te eren, als moeder van God, als diegene die is zonder zonde in de hemel opgenomen. Maar wij vieren dit feest omdat die heeft betrekking met ons, met onszelf. Het spreekt ook namelijk over de hemel. En ik heb in de laatste tijd meegemaakt dat vele mensen mij vroegen: maar kapelaan, is dat alles van de hemel waar? Ik zeg, is dat echt zo? Omdat het is voor ons heel moeilijk om te geloven wat wij niet kunnen zien. Wat wij niet kunnen voelen. Iets dat iemand heeft misschien ons verteld. Wij geloven in de hemel omdat als iemand overleden is, toen wij kinderen waren, hebben ons gezegd, die is naar de hemel gegaan. Maar waar is de hemel? Af en toe ik vraag ook de kindjes in de eerste communie, en waar is de hemel? Ja, ze wijzen allemaal naar boven. En ik vraag hem, maar zijn jullie ooit in een vliegtuig opgestapt? En ze zeggen, ja, ik ben een keer naar Italië of naar Spanje gereisd en zo. En zijn jullie dus in de hemel gekomen? Ja. En hebben jullie daar God gezien? Nee, God was er niet. Dus wij spreken eigenlijk over een andere hemel. Maar wat voor hemel is dat dan? Goed, dat is zo moeilijk te spreken. Hè? Maar precies dit feest wil daarover ons spreken. Wat is de hemel? Waar is die plek waar Maria is met ziel en lichaam opgenomen? En wat betekent dat allemaal voor ons? Want Maria is niet alleen maar voor ons een hele grote heilige. De grootste heilige dat er was. De moeder van God zelf, de moeder van Jezus Christus. Nee, zij is voor ons nog meer. Zij is vooral een prototype die God heeft ons gegeven. Prototype betekent, zij is diegene die laat ons zien wat God wil eigenlijk met ons allemaal. God heeft ons allemaal gemaakt om gelukkig te zijn. Het is waar dat dit leven is soms heel moeilijk. En het is verre weg van het geluk heel vaak. Wij maken van alles mee. Wij hebben ook te lijden, wij hebben soms pijn, wij zijn ziek. Of hebben wij problemen in de familie, in het werk. Het is soms moeilijk om te denken dat er een God is die van ons houdt, die alles heeft voorbereid dat wij bij hem een keer komen en wij helemaal gelukkig zijn. En daarom roept die vrouw vandaag in het evangelie, gelukkig Maria. Want zij is diegene gekozen om Jezus Christus te baren. Om moeder te zijn van de Messias, van God zelf. Maar Jezus zegt nee, pas op, het is iets nog belangrijker dan dat. Want Jezus Christus, moeder van Jezus Christus te zijn, dat kan alleen maar eentje. Maar wat God wil is veel groter dan dat. Jezus, een keer die gevraagd werd om zijn moeder en zijn broers te gaan bezoeken, omdat die waren daar, zegt, wie is mijn broer, wie is mijn moeder? Al diegenen die rondom mij zijn, mijn leerlingen, wij, die zijn mijn broer, mijn zus en mijn moeder. En dat is zo indrukwekkend. Wat bedoelt Jezus daarmee? Hij bedoelt dat diegenen, zoals hij zegt vandaag in het evangelie, die naar het woord van God luisteren en het gehoorzamen, die zijn echt gelukkig. Namelijk, wij kunnen vandaag de hemel ervaren. De hemel is niet ver weg. De hemel is niet ergens daar in het heelal ons te wachten.
de hemel is heel dichtbij. De hemel is in ons. Wij dragen dat in onszelf. Dat is ook de ervaring van de heilige Augustinus. Augustinus was een heilige die op zoek was naar God. En die kon het niet zoeken. Hij heeft van alles gedaan. En op een bepaald moment wist hij helemaal geen raad meer. Totdat hij kwam in een kerk. Hij luisterde naar een preek. Ook van een heilige, de heilige Ambrosius. En die woord van God raakte hem diep in zichzelf. En hij ging naar buiten. Hij ging zitten in een tuin. Dat vertelt hij zelf in een boek die hij geschreven heeft. Zijn belevenissen. Prachtig boek. En die zegt: zo ver heb ik jou gezocht. Ik zocht overal, buiten mij. En je was in de diepste van mijzelf. Het woord van God komt naar ons toe, elke dag. Het is iets dat niet zo ver is. Het is net zoals Maria. Een engel komt en zegt haar: je bent begenadigd. Want God houdt van jou. En die wil in jou komen wonen. Vandaag komt Jezus Christus namens de kerk, door de kerk, ons zeggen: wij zijn werkelijk begenadigd. God houdt van ons. En hij wil werkelijk vandaag in ons komen. Net zoals in Maria. God verwacht werkelijk dat wij ons hart vandaag openen tot hem. En als het zo is, dan ontstaat in ons iets nieuws. En in die nieuwe iets dat wij ervaren, van God ontvangen, de Heilige Geest, dat is een brandende liefde voor de ander. En dat is de hemel. Het is niet zo ver weg. Het is niet zo vreemd aan ons. Het staat al in ons. Alleen maar het waagt dat wij dat willen ervaren. Dat wij God toelaten vandaag in ons leven. Midden in onze situatie, maakt niet uit wat dat is. God is in staat om die brandende liefde in ons, als een kleine vlammetje misschien aan het begin, maar zoals elke vuur begint klein en begint daarna enorm veel te groeien, dat wij dat in ons mogen ontvangen. Dan zullen wij werkelijk de hemel kunnen zien. Dat is ook wat Maria heeft gedragen in zichzelf. Vanaf het moment dat ze ja heeft gezegd tegen God, is in haar ontstaan niet alleen maar Jezus Christus zelf, maar een hele grote liefde die zij koesterde. Ook in hele moeilijke momenten in haar leven. Zij is ook zelf onder het kruis geweest van haar zoon, maar zij was niet zo verdrietig dat de hoop werd helemaal weg. Nee, ze stond. We zingen in het Latijn: Stabat Mater Dolorosa. Maria was in pijnen, maar ze stond naast het kruis met hoop. Omdat ze wist dat verder dan dit leven er is iets nieuws, iets groters, iets mooiers. En inderdaad, ze heeft dat ook, dat alles kunnen meemaken als Christus is verrezen. De vreugde die zij daarmee heeft ontvangen, ze heeft haar nooit verlaten. En die heeft ook gebracht, haarzelf en zijn hele lichaam, bij zijn zoon in de hemel. Daar hopen we ook een keer daar naartoe te gaan. Maar niet alleen maar daar. Wij willen ook vandaag zelf die hemel hier naar de aarde brengen. Alsof wij met een touw, dat is de hoop, het geloof, trekken wij die hemel naar beneden door daden van liefde die wij vandaag mogen verrichten. En dat is misschien de goede vraag aan ons vandaag. Wat wil God van mij vandaag? Waar kan ik vandaag die hemel vinden? Wie kan ik vandaag beminnen? Zodat ik die hemel mag ervaren. Zodat ik ook die hemel mag delen met iemand anders. Amen.